In het Nee-Mails woordenboek dat zondag werd gepresenteerd staan meer dan 4900 Mijlse woorden. In het woordenboek staan bekende Mijlse woorden zoals deurske, die we in het dagelijks leven nog vaak horen. Maar ook minder bekende woorden zoals garrepaap, dat libelle betekent. Zondag werd het gepresenteerd. Taalvirtuoos Wim Daniels reikte de eerste exemplaren uit. Het is een fantastisch woordenboek, echt heel mooi. Mijl had al een woordenboek, maar het was toch wel aan herziening toe. Dus ze hebben het nu wat uitgebreid, wat dingen aangepast, een mooi voorwoord gegeven, wat dingen extra uitgelegd. En er staan prachtige illustraties in. Dat maakt het woordenboek helemaal af. Fantastisch boek. De stichting Praat Mer Mails en Medelo, de initiatiefnemers van het Nee-Mails woordenboek, streven naar het behoud van het unieke Mijlse dialect. Een grote klus, waarbij we wel van bewust zijn dat de grote klus bij de redactieraad hebben gezeten. Maar goed, we hebben ons eigenlijk opgesplitst in de heemkunde die zou garant staan voor het boek op zich, onder leiding met de redactieraad. En wij als Praat Mer Mails hebben gezorgd voor de PR en voor de financiële voeding. En daar hebben veel mensen bij nodig gehad. We zijn in voorjaar 2017 zijn we eraan begonnen. En toen hebben we tijdsplanning uitgezet waarbij we gezegd hebben najaar 2019 dan proberen wij het boek te presenteren en die planning heeft perfect gewerkt. Voorafgaand aan de presentatie kregen de groepen 6, 7 en 8 van Den Doelhof Mailse les op school. Het Mijls dialect is een bijzonder dialect, weet ook Wim Daniels. Het ligt een beetje op de grens. Mijl is sowieso een apart dialect, omdat het van oudsher altijd een beetje geïsoleerd heeft gelegen als plaats. En dan krijg je ook een dialect dat een beetje afwijkt van de andere dialecten, dat heel authentiek is, heel eigen is. Maar ja, zoals bij de meeste dialecten is dat nu wel aan het verdwijnen. Alle dialecten die zijn aan het verwateren. Dat gaat momenteel heel rap. Over 40 jaar zal er niet meer veel van over zijn. Maar daarom is het wel goed natuurlijk dat het weer geboekstaafd wordt. Want dan kun je altijd nog zien hoe was dat ooit. Er horen ook wel opnames bij. Want je moet natuurlijk ook horen hoe de mensen het spraken. Dus misschien dat dat al gebeurd is of dat het nog gaat gebeuren. Opnames zijn bij een dialect altijd heel belangrijk ook. Ik denk dat zelf niet. Ik zie bijvoorbeeld in mijn omgeving ook dat er ouders zijn die jonge kinderen hebben van 2, 3, 4 jaar en die toch Mijls met die kinderen praten. En als ouders dat doen, dan blijft dat dialect wel bewaard. En dat ze het geleerd hebben, dat is wel belangrijk. En zoals Wim Daniels net ook in zijn verhaal aangaf, het is absoluut niet verkeerd om een dialect langs het Nederlands te hebben. Heel veel als eerste exemplaar aan. De makers zijn Jan Daams, Herman Kromvoets en Piet Omen. De tekeningen zijn van Pieter Verstappen. Er zijn maar weinig woordenboek die zo voorzien zijn van zo'n prachtige illustraties. Ja, en alle credits gewoon naar Pieter Verstappen, onze eigen Mijlse kunstenaar van wereldniveau. Dankjewel dat jullie hier waren. Dankjewel voor jullie bijdrage. En ik hoop dat Wim Daniels geen klieken. Maar goed, wij zullen ook niet tegen de stroom in kunnen zwemmen. Wim Daniels zal het beter weten dan ik. Maar ik hoop dat wij nog heel lang kunnen zeggen. Wat is het John de Mail en Praat Mer Mails. Dank jullie wel. Het nieuwe Mijls woordenboek ligt nu in de winkel.